gasten, tof dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video. Mijn naam is Van en vandaag ben ik met de editor. Ja, Milan. Ja, en vandaag gaan we een mooi oorlogsmapje spelen. Ja. Ich bin, du bist Deutsche. Ja, hallo. Ja, en ik ben een Nederlander, dus laten we de game starten. Dit wordt echt mooi. Ik heb er zin in. Ik ook. We hebben dit ook echt niet getest of zo. Even een half uur lang. Nee, we hebben dit nog nooit gedaan. We hebben dit nog nooit gedaan in een livestream of zo. Nee, dit is de eerste keer dat we dit mapje gebruiken voor content. De allereerste keer. En ik kan eindelijk weer springen, want ik had zo net een opname gedaan. Een leuk trollracie. Hij was heel goed gelukt. En toen waren we bij level 5. Toen kon ik niet springen, kon ik het niet halen. Ja, dat was een beetje fucked. Hé, Milan? Heeft Milan gewoon 10 minuten van zijn leven verkloot? Nee, 10 minuten. By the way. Ja, dat geeft niet. Oh ja. Met die troll arena, met die andere arena en zo. Kost wel tijd, hè? En mijn tijd is geld. En geld is. Oké, okay, ik heb één soldaatje al uitgeschakeld van jou. Dat is in ieder geval chill. Ik ben al wel een vliegtuig kwijt. Hé. Hey. En ondertussen weet ik niet wat Milan is. Ik wel. Ja, en jij weet wel wat Milan is. En wat hij doet. Milan is mijn. Kan jij mijn naam wel zien dan? Nee. Oh, mooi. Geen flauw idee waar je bent. Maar ik ben ergens op jouw eiland. Net zoals alle Duitsers. Die hadden ook heel veel vliegtuigen in de wereldoorlog. Oorlogen. Zit je al bij mijn dingetje? Nee. Ik geloof niet dat je bij mij bent. Sorry hoor, maar dat geloof ik allemaal niet. Sport creëren, training gaan. Dat ben ik helemaal mee eens. Ja. Ik zie jou naam. Ja, nee. Ik Ik heb hem al twee keer gehit, jongen. De doortjes komen je halen. Oh, kut. Die robots mogen wel niet gaan raken. Goed zo, guys. Ze hebben een idee. De soldaten vallen mij aan. Die bloem is echt een groot gast. Ja, klopt. Lieve mensen. Oh nee, ik moet Nederlands praten. Oh nee, nu gaat hij mijn ding slopen. Oh nee. Oh nee, oh nee. Maar trouwens, het doel is om een objective van de ander te slopen. Die heeft 10.000 health. Aan het einde van de spel gaan we vrede sluiten, hoop ik. Want ik heb geen zin in een oorlog tussen de editor en de opnemer. Je hebt ook gewoon al mijn soldaten nu al dood. Nee hoor. Niet een fotocamera naar me toe richten. Stoppen. Oké. Okay. Jongens, de Nederlanders zijn echt heel fijn. Want ze luisteren altijd naar de Duitsers. Dat vind ik van Duitsland. Duitsland is altijd een machtig rijk geweest. Nooit in conclave geweest. Nee, nooit oorlog gehad. Echt nooit. Weet je, dat is allemaal belangrijk voor een land, weet je.
Kijk, je kan Nederland hebben, maar die hebben heel veel oorlog gehad. Echt waar? Ja, helemaal mee eens. Ja, zie je. Ik was een Nederlander, zo mee eens. Ik ben je land aan het infiltreren, hoor. Echt? Ja. Doe dat maar, jongen. Vind ik helemaal niet erg. Eigenlijk wel. Stiekem. Klein beetje. Je soldaten doen niks meer. Alleen een beetje raketten schieten, maar dat is het. Maar naar terug naar je land gaan, Bram? Nee, wat heb je gedaan? Heb ik alweer bijna verloren? Nee. Ja. Nee. Ja. Ik kan niet zo snel. Nee. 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 Ja, maar dan wordt Nederland zelf nog een kutland. Oh nee. Weet je, dan heeft Duitsland wel eindelijk weer een succesvol voetbalelftal. Oh ja, ik heb ook nog maar 2 vliegtuigen. Nou jongens, het is afgelopen. Het is klaar. Oh mijn god! Maar je hebt toch gewoon een trap geplaatst? Nee hoor. Nou ja. Ik heb helemaal geen laatste horen. Nee, jij bent gewoon een vieze Duitser. Weet je, je gaat geen traps plaatsen op andere eilanden. Dat is helemaal niet leuk. Heb ik ook niet gedaan. Is dit nou? Milan, laat je konijn zien. Is goed. Ik laat mijn konijnen wel zien. Als je dat zo graag wil. Nou, dit is Coco. Zo'n heel lief konijntje. Hallo Coco, zeg maar hoi. Nou, dit is Pip. Ze moeten los van elkaar, anders gaan ze vechten. Dus, ja. Nou, terug naar jou. Oké. Boom! Sorry Bram. Ik ga nog een keertje spelen. Als het goed is, heb ik nu mijn konijnen laten zien. Die zitten daar. Zitten heel mooi daar. Lekker te chillen. Soms hoor je ze, soms hoor je ze niet. Maar weet je, dat kan ik ook gewoon kiezen. Dat ik ze niet wil laten zien, weet je. Dat kan allemaal. Ja. Ja. Dus je moet altijd oppassen wat de Nederlanders zeggen. Want je moet er nooit naar luisteren. Daar ben ik het niet mee eens. Zo ben je daar niet mee eens. Duitsers geven echt altijd goede advies. Wie? Duitsers? Jawel. Juist wel. Geef me nou, laten we nog niet lachen. Duitsers geven gewoon goed advies hoor. Ze zeggen Schweinhund en dan luister je. Ja, dat ben ik van overtuigd. Och, de Nederlanders komen weer. Ze mogen komen, joh. Ze mogen komen. We doen helemaal niks. We doen helemaal niks. Zie je? Ik doe helemaal niks. Ik heb deze map nog nooit gespeeld. Daarom wist ik niet dat daar een trap zat. Nee, echt niet. Die heb ik ook echt net niet geplaatst, weet je. Fortnite is een geweldig spel. Was dit die? Was dit mijn soldaat met die andere soldaat? Wat is dat? Hé, hey, guys! Wat is dat? Huh?
Moet je zien. Meer soldaatjes maken. Ja, ik wil ook wel eens wat. Ik wil ook meerdere Brammers maken, maar ja. Hè? Fix eerst maar een meisje. Ik ben overtuigd dat jij een heel leuk gezinnetje krijgt. Een heel leuk gezinnetje? Ja, dat hoop ik ook. En jij ook. En ik hoop dat ik jou dan betaal voor editen. Nog steeds. Ja, hoop ik ook. Ik betaal jou namelijk nu ook heel veel. Heel veel. Ja. Ja. Zeg, niet gezond hoeveel je me betaalt, gast. Nee, meer dan duizenden euro's voor twee video's erin toe. Een hele gouden cola blikje, weet je dat? Oh, ik sprong er net overheen. Oh shit. Maar die niet. Nee. Hoppa. Oh nee, ik mocht niet gillen van mijn moeder. Ewa. Lena, X on the beach. Soldaten! Klaar! Schieten! Stop nou met al mijn soldaten al door. Dood maar. Lief sniper. Wat ben ik scheef? Ik hoop. Oh, wat is dit? Nee! Maar je bent wel low. Of niet? Ja. Zij kan hopelijk niet zo heel veel damage doen. Maar hij schiet nu wel al mijn soldaten neer. Het is dat voor onbeschopt iets. Doe ik toch ook niet bij jou? Nou? Nee. Oh. Ik heb er nog een paar laten leven. Ja? Zelfs degene die mij al de dood schiet, leeft nog. Oh. Waar ben jij? Ik ben overal en nergens. Je bent gewoon bij je vriendin. Stop nou. Ik wil eerst even die leuk. Oh, die heeft een. Hoppa. Ik word gesnipt, maar ik weet niet van waar. Jij ziet me niet. Ik ben de grootste Fortnite noob die er bestaat. Klopt Milan? Nee. Wie is grotere noob dan? Wie denkt je? Niemand. Niet op! Niet om mijn schoot. Bram, waarom blijf je Duits als je oorlog hebt met Duitsers? Ja, maar versta jij mij? Ei. Dan versta jij mij! Hoor je dat? Nee. Moet je ook nog dat ik rage compilation. Nu gaat hij veel damage doen. Let maar even op. Jongens, dan is de oorlog zo ten einde. Tjonge, jonge. En het is al bijna 5 uur. Moet dan weer bijna eten. Tjonge, jonge. Wat is dit voor een gezeur? Ja hoor. Kijk, daar is die.
oké. Okay. Jongen. Ik mis ook echt alles gewoon. Rip ons, lieve mens. De Nederlanders gaan alweer verliezen in de oorlog. Ik wil nu het ANWB-nieuws. Het lijkt erop dat Nederland gaat verliezen van de Duitsers. Nederland is doorgedrongen in het gebied en lijkt te gaan overwinnen. Maar Milan is nu dood. Nou, dank u. Dank u. Graag gedaan, jongen. Dank u voor dat mooie nieuws. God, ik heb ook mijn vliegtuig gezomandig. Wat is dit voor... Oh nee, dat mag ik niet zeggen, hè? Weet je, ik moet toch iets... Oh, daar komt hij alweer aan met zijn baller. Ik zie hem al. Jongens, pak hem dan ook. Klootzak. Hé, dan moet je niet op mij schieten. Oh, jullie zijn ook zo mongolen. Ik vond het leuker. Hoe mis ik alles met die fucking bombo? Maar we hebben verloren, lieve mensen. We kunnen al wel bijna zeggen dat we hebben verloren. Schiet ik. Nee, je gaat. Nee. Stinkduister! Ik schiet al 380.000 keer en I don't shoot! Weet je, we hebben nog maar één oplossing. Is er hier spannen? Nee! Hoppa! Ja, dat is zo spelen. En die lacht dan nog. Moet toch iets? Ik ben een Nederlander. Jij bent een vieze Duitse. Ik mocht er iets. Ik kom er wel aan, hoor. Ik kom er aan. Nee, je komt er niet aan. Laat mij nou... Ah, jongens, het is alles of niets. Oh, nee! Nee, laat me met rust. Laat me één hitje doen. Alsjeblieft. Ik heb één hitje al gedaan. Dat was mijn eer, lieve mensen. Jongens, het is klaar. Het is al bijna klaar. Dat is iets wat we al bijna kunnen zeggen. Bram, kijk. Ja, ik weet niet waar je bent.
gaat niet zo goed in deze video. Jongens, Duitsland lijkt te sterk. Ik hoop dat Milan hier wel heel leuk gaat editen. Milan, kan je dit leuk editen? Tuurlijk. Oh. Déjà vu. Oh nee, dat mag niet. Laat me even reloaden. Jongens, het is afgelopen bijna. Ik ben bijna verloren. Het is al bijna klaar. Het is goed gestreden, goed gespeeld. Maar de Duitsers blijken toch te sterk. Het is iets wat Nederland nog lang zou weten. Nu ze onder het rijk van de Duitsers zullen staan. Hij heeft nog maar 7 HP. Het is nu alles of niets. Alles gaat volgens plan. Van de Duitsers. Oh nee. Als je ook ziet straks hoe ik erbij zit, dan denk je ook echt nee. Oh god, daar komt het vliegtuig. Wel 102 damage nog. Het is klaar, lieve mensen. We hebben hard gestreden. We hebben ons best gedaan. We hebben hem 3 keer tegen... Oh, dat is ook wel erg. En we hebben ons best gedaan. En dat kan dus niet. Dan ga ik wel op een andere manier doden. Liefst met je eigen wapen. Waarom? Dat is pijnlijker. You know. Alles is niet pijnlijk. We hebben fucking verloren van... Duitsland. Zo. We komen eraan. Die kwad die helpt toch nog een klein beetje, jongens. Sorry, dat kon niet. Maar ik deed toch. Daar gaan we. Bij de Victory Royale. Hoezo? Waar gaan jullie? Huh? Wat? Waar? Ik heb de muntjes. Ik heb deine munten. Oh god, jongens, nee. Ik heb er alles aan gedaan. Ik heb gestreden. En ja! We rekken het nog gewoon even. Het is gewoon uitstel van executie. Het is, we gaan sowieso verliezen. Maar ik zou er nog even
Door die quad launcher. Ik vermoord nu gewoon mijn eigen soldaten. Waarom? Wegens respect. Voor ons? Ja. Dan kan je ook wel vrede sluiten. Wilt u vrede sluiten? Ja. Ik kom eraan. Moet ik dan naar jullie komen? Ik kom wel naar jou toe, ik ben onderweg. Waar ben je dan? Ik kom eraan. Oh god. Dan gaan we even. Hij heeft hier ook gewoon een trap geplaatst. Wat een stink, joh. En ik zat er ook nog in ook. Daarom heet het ook een trap, hè? Daar trap je in. Ha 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 ha. Oh, wat ben je weer grappig! Ha! Duitsers maken geen grappen. Nee, klopt. Heb ik ook gehoord. Ik kom eraan. Ja, waar dan? Hè? Ik sta op de plek van mijn soldaten. Maar mijn soldaten altijd stonden. Nou, vrede. Ja, dit is toch intimiderend. Goed zo. Ik wil even rondlopen in je huis. Nee. Hallo. Ik wil eerst vrede. Dat is mijn vrede. Ik heb gewonnen. De machtige Duitsland. Sluit jij maar af. Sluit jij de video maar af. Nou, in de buurt van jou. Want dat vind ik het niet leuk. Waar ben jij? Bij jou. Waar ben jij? Bij jou. Bij mij? Ja. Ik ben bij jou. Ik kom wel naar jou. Ik heb nou, al een auto. Ik ga vliegtuig afsluiten. Nou jongens, bedankt voor het kijken. Ja. Dat is fijn. Like, abonneer hier beneden. Discord. Ja, inderdaad. En veel plezier bij de volgende video. Doei.